Sagan. Yo mensen, tot de kijken naar een gloednieuwe video. Mijn naam is Ferreo en vandaag ben ik weer met de channel. Gaan we een keer mee opnemen. Mijn stem is echt zwaar, geïnteresseerd. Ik hoor dat gewoon. Nou, de eerste vraag is... What the fuck, oké. Yo mensen! Oké, de eerste vraag is... Elke dag 500 euro of elke dag... elke week 4000 euro? Kijken. Voor wat dan? Elke dag 500 euro of elke dag, week? Elke week 4000 euro. Wat is meer? Elke dag 500 euro. Ja. Want dat is meer. Ja, dus de eerste is al. Wat de fuck? Deze moet je verstoord. Oké. Stoned zijn of dronken zijn? Dronken zijn, man. Dronken? Ja, man. Ik weet het echt. Jij bent wel allebei een keer geweest. Ja. Zo een keer. Gewoon een paar bochtjes zoals knar. Ja, zeg het allemaal. Oké, de volgende vraag is: kont of tieten? Tieten, man, daar heb je meer aan. Wat? Ja, daar heb je echt meer aan. Als je zegt, hè? Zo bam, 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 kan je even een tieten knijpen. Die kont echt goed, maar gewoon op de grond. Die kut zit hier zo, hè? Die kont gewoon. Beter kon dan tieten, toch? Nee, de tieten is beter, geloof me. Hoezo? Dat is gewoon beter. Nee, ik zeg kont. Ja, ik moet er ook. Deze man. Oké, wat staat er? Oké, liever een meisje met een piemel of liever een jongen? Een jongen met een vlaggeting dan. Van mijn kiemel. Shout out to the hand, man. Krijg een stukje, man. Oké, liever een meisje met een pimmel of een jongen met een vagina. Wat zeg jij? Ik weet niet wat. Ja, of een kut toch? Ja, maar ik ga niet. Wat doe jij? Ik kan niet. Oké, ik weet het echt niet. Ik ook niet. Dat is een beetje raar toch? Meisje met het dik. Doe maar. Ik ga een dik pik sturen. Help me man. Doe maar. God. Ga hem op terugkrijgen. Ik rot op één. Oké, stop nu. Wat is de telefoon? Ik vind een wagen nou over piemel, wat wil je? Oké, doe maar een jongen met een vagina. Voor mij ook maar jongen. Nee jongen, meisje. Nee jongen. Nee. Ja jongen met een vagina man. Dan kan je nog een maagd uit zwanger maken. Maar dan kan je niet zwanger maken. Oké, ga dan maar verder. Oké. Ik kies geen één. Doei. Dit is een opdracht. Drink 3 glazen cola achter elkaar op. 3. Dat is gewoon 6. Jij 3, Erik. Dat is 6. Joch, je meent het. Nou, we gaan beneden even hangen. Tot zo. En we hebben het al. Ja. Ik heb 1 glas gepakt. Waarom niet? Oh ja. Nee, gewoon 1 glas en dan 3 glazen. Gewoon thuis weer 20 zo. Kan hier wel 6 glazen uit deze kleine fles. Oh, pas op. Wat de? Ik heb het gefixt. Oké, jij begint. Zo is die gevuld, kijk maar. Dat is een beetje op. 3 glazen kan. 2 glazen. Oké, doe maar. Oké, doe maar 2 glazen dan. De ja, moeten we mens een zegt dat achter elkaar. Achter elkaar. Ik moet nog eentje erbij. Ja, maar 3 dan maar. Zonder te stoppen. Ja, jongen. Je geeft. Ja, ga niet maar. Zo, jij had het gewoon. Zo, deze keel kan het goed aan hoor. Dit is mooi. Oké, drink jij maar 3 glas. Of 2 glas. Sorry. Je steekt. Ga je steekt, man. Zo,
anders met het schoon. Ja, dat is moeilijk, hè? Ja, het is jouw kanaal, jij moet het ook doen. Ja, ik schenk het voor je. Is goed. Gaat hij meteen? Oké, is goed zo, is goed. Als jij een hele doel doe ik nog een. Nee. Kijk dit gewoon, mensen. Ja, jongen, ik altijd dat 2 achter elkaar. Je moet niet janken. Ja, maar jij bent 15. Ik ben 15. Ja. Zodat ik een bekend van inkom was. Helemaal niet. Letterlijk, hij doet een man kappie. Van zijn YouTube kanaal. Ik kan er gewoon niet tegen als iemand voor mijn neus zit te zoenen.
over. Ik wil zeggen, ik zit de hele dag tegen jou te zoeken. Oké, okay, hier. Ja, ik volg me op Insta de channel met 3 O's en 2 K. En nee, wauw. Weet je het? Hallo. Man, echt een schrik. Okay. Volgende anonieme ook even achter de camera. Anoniem volgen? Ja, ook volgen. Is daar links in de beschrijving? Ligt in de bovenkant van de beschrijving. Nee, ik ben het. Dat is eronder. Ja, eronder, maar de bovenkant van de beschrijving. Oh ja, ja, ik snap het. Ja. Oh ja, wacht. Oh, fuck. Oké, okay. Liever niemand vermoorden en iedereen denkt dat je het wel hebt gedaan, of liever wel iemand vermoorden en niemand weet het. Ik zou niet iemand weten. Vermoorden. Gewoon iemand denkt, stikke jongen, kut. Dood, doodjes dood. Nee, dat zou ik liever wel iemand vermoorden en niemand weet het. Ik ook, man. Sowieso, de haters die ik heb, zou ik wel vermoorden. Ja, sowieso ben jij dat. Ja, ik ook. Ik had toch meer geen lieve fan zijn. En hij vermoord zijn eigen, snap je? Zijn eigen. Hij vermoord zijn eigen, ja. Dat is mijn Nederlands. Accepteer het. Oké. Okay. Toch? Oké, okay, de laatste vraag. Nederlands. Oké, okay, de laatste vraag. Liever voor altijd in je eentje in een grote villa wonen en veel geld hebben. Of liever een klein... Een klein huis. Een klein huis met familie en weinig geld. Ik heb een fucking slechte Minecraft, dat zeg ik jou voor. Wacht, laat maar eens kijken, jongen. Hé, je kan niet bouwen. Je kan niet snel bouwen, Minecraft. Hé, wat doe jij? Dat weet ik niet. Yo, mensen. Tot jullie kijken naar een goed nieuwe kut. Oké, nou, ik zou de tweede doen. Ja, ik de eerste, man. Broer, ik wil money aan de baal. Alleen maar money. Ik zou liever in een klein huis, met familie en weinig geld. Oké, okay, laat me even voorlezen. Oh ja, en trouwens, we gaan nu even buiten opdracht doen. Dus we zien jullie buiten. Hallo. Nou mensen, we staan nu buiten en we moeten belletje lel doen. Belletje lel. Belletje lel doen. Dus, en dan rennen we weg. Ja. En dan gaan we op een hartstikke vraag aan de vrouw. Let's go. Hij is nu daar. Kijk. Oh shit. Oké, hij is daar. Hij kan een beetje rennen, want hij is. Ik kan niet snel rennen, ik heb nog gekneusde voet. Maar alsnog ga ik rennen voor jullie. Voor ons. Oké, let's go. Ga. Oké, laat ik kiezen wat doen. Hij gaat daar zo doen. Oké, kijk maar, dit is bijna bij mijn voet. Nou mensen, de volgende opdracht is fix een aansteker en wat wij nu gaan doen. We hebben, kijk, terwijl ik zelf een aansteker heb, gaan we het gewoon vragen. Ja, dus dat is de opdracht toch, die moeten we gewoon doen. Dus nou, kijk, hier is het checkje. Ja, die hebben we gemaakt net, voor een aansteker te vragen. Dus let's go. Nou mensen, we hebben een aansteker gekregen en dit was de opdracht, dus. Oké, nu ben ik. Hey mensen, ik ben momenteel thuis. Ik heb mijn pyjama aangetrokken en ik heb net nog een beetje gegeten. En nou, net dat ik mijn outro wou doen, net, viel mijn camera uit, dus nu doe ik even mijn outro. Dit was de Q&A. We hebben een aansteker gefixt. Trouwens, voor die mensen die niet weten dat ik rook. Ja, ik rook. Dus dat weet je nu al. Tja, ik ben nog maar 14 jaar. Ik weet ook, ik moet stoppen. Maar ja, ik blijf gewoon doorgaan. Tot ik ga stoppen.
Dus, ja nou, dit was de Q&A. Als je dit video leuk vond, vergeet er geen blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet niet te abonneren beneden. Volg de channels is er ook even. Is een linkje in de beschrijving. En ja, dit was de video. Tjongens.